Goedemiddag. Een 23-jarige man uit Sint-Anne is van de morgen op een transformatorstation in Ljouwert elektrocuteren en zwier verwoenen. Het verval gebeurde vlakbij Squalemienskip Comenius, aan de Esdoornstritten, dat leerlingen kregen een Christmaansbrochtje heen. Het personeel zegt het drama gebeuren. Op het moment dat we dat ook zien van de zijn, zijn we heel grote luchtflits en een grote knal. En zo zien we dus wat naar beneden vallen. Nou, toen ging ik voor in de gaten. Ik bedoel van natuurlijk dat die persoon wie die dus ontklimmen wie naar boven daar. Waarom of de man in de elektriciteitsmest klommen is net bekend. Het kabinet loekt miljoen extra uit voor het opknappen van de Oosterdiek. Ze had staatssecretaris Joop Atsma van de morgen bekendmaken. Opvallend is een extra bijdrage van 20 miljoen euro voor de realisatie van dwarseme projecten. En ja, dan is een financiële impuls vaak het beste, omdat het ik elke keer activeert. Nou, 20 miljoen is een proteïeld, zeker in deze tijd. En het mooie is dat de deputaire en de burgemeester die had direct applaudisseerd voor het bedrag. Maar ik zei tien keer om net te opklappen, want het budget wil dat de regio hetzelfde bedrag ik nog eens een keer op tafel is. En hij doet 40 miljoen. In 2015 zette de grote renovatie van de Oosterdiek uiteen. Friesland had er weer een voedselbank bij. In Dantemodiel is Joet de 15e van start gegaan. Al meer dan 20 mensen haar aanmeld voor een pakket met boodschapppen dat ze 2 keer in de maand krijgen. Er binnen criteria om in aanmerking te komen voor een pakket. Zo mooi bij gelijks een eenpersoonshuishouding net meer dan 175 euro in de maand te besteden haar om boodschappen en kleren. De oorkoppelende organisatie vindt dat ons elke gemeente een voedselbank had, zodat elke die het net erom had, helpen werk in. De politie had deze week 20 mensen aangehouden met drank op achter het stuur. In verband met het groottal kriesslokjes controleert de politie deze week extra op drankrieders. En dat had dus het resultaat dat 20 mensen betrapen waren op de volle drank. Zo'n daarvan moesten voor het riepbewijs inleveren. In een speciale campagne roept de politie mensen op om oren aan te spreken als ze zorgen dat die met drank op achter het stuur stappen. Vaarwel de boontjes tussen Haans en kwamen we te zo'n we takken hier uitjippen. Daar hebben we het al jaren over praat, omdat de skipveert alleen met heegwetter deze route vark in. Vanwege een zogenaamde drompel in de geul. Die drompel wordt nou voorthellen. De kosten van het uitjipje binnen 5 miljoen euro. Het wordt betellen troch het riek. Het weer een groot succes. Het eerste Christmaansbrochtje voor Lietse ondernemers in Ljouwert. 60 mensen uit heel Friesland weer meer als de organisatie eerst op rekenen hier. Van tekstschreeuwer, webdesigner en biologisch taartbakker. Van alles komt de jood al op het Maansbrochtje in kriessfeer. Gewoon wij krijgen ze als zelfstandig ondernemer van de kriessfeer net een soort mooi. Geen kriespakket van de zaak of kriesmeal met collega's. De jaren komen in vrienden en vriendinnen nu. En ja, toen dacht ik samen met de jongens van, kan we net wat regelen voor alle mensen, wat dat net van regelen wordt. En dat we dat met z'n allen oppakken en dat we dan een leuk eventje organiseren kunnen. Het is ook een waar moertje en een netwerk opbouwen. De organisatie vindt het zo'n succes dat het takkemier wil weg in. De laatste 4 bewoners van de Antillenflat in Ljouwert binnen Joet veromfruzen naar haar flat. En zij is elke keer als tas zijn terug Wenning Corporatie Woon Friesland voor de kriesdagen werd de plak. Voor de verhuizers wie het een grote operatie, doch is alles vlot verroen. Ze moesten er aardig gaan loeken, maar ja, we hadden het opred. Je ziet achter ons de laatste verhuizing die wordt nog naar binnen gebracht. En dan hebben we er 74 uur gebracht in 3 weken tijd. In mei stwatten de galerijen van de Antillenflat in troch betonrot. 80 huishoudings en alleenig stenen konden er troch een jaar lang net in haar huis. Het waren dan ta een besluit. Joem binder buien met kans op tonger, hagel en wienstjerten. Morgen is er eerst zinnen, letter weer het wordt 8 graden. En dit wie het nijs in het kwart aanst om 6 uur binnen er weer, maar meer en oornijs. Graag dan, maar hoe dan ik een heel nuffelijke jont aanwezig. Doeg.